Welkom, dit is Radboud Science Snacks, de korte wetenschapspodcast van de Radboud Universiteit, waarin we met onderzoekers praten over een klein onderdeel van hun vakgebied. Ik zit hier met ecoloog Annelies Veraert. Annelies, welkom. Dank je. We zitten in de Hortus Nijmegen, dat is een botanische tuin. En we zitten bij een vijver en dat is niet voor niks, want we gaan het hebben over methaan en dat ga jij nu uitleggen. Dus laten we beginnen met, wat is methaan? Methaan is een gas en we kennen het ook wel als moerasgas. Het is ook een brandbaar gas, het is een belangrijk bestanddeel van aardgas, dus we gebruiken het ook om op te koken. En we kennen het inderdaad als de bellen die vrijkomen als je door een moeras loopt met je kaplaarzen aan of met een bootje er doorheen vaart. Ja. En behalve dat het een interessant gas is, om op te koken bijvoorbeeld, is het ook een heel sterk broeikasgas. Dus we zien dat op een tijdschaal van 100 jaar houdt het 28 keer meer warmte vast dan CO2. Maar als we kijken op een tijdschaal van maar 20 jaar, dan houdt het wel 80 keer meer warmte vast. Dus het is 80 keer sterker dan CO2. En dat heeft er ook mee te maken dat dat verschil tussen die 100 en die 20 jaar heeft er ook mee te maken dat methaan snel wordt afgebroken, dus het blijft ongeveer 9 jaar in de atmosfeer, waar andere broeikasgassen veel langer in de atmosfeer blijven. En dat betekent weer dat alles wat we nu doen om methaanuitstoot te verminderen, vrijwel direct effect heeft. Dus we zijn heel erg geïnteresseerd in het verminderen van de methaanuitstoot. Ja, dus het is inderdaad dat je methaan is, vooral in het begin dat het vrijkomt, is het vooral heel sterk. Stijgt het op in de atmosfeer en draagt het bij aan de opwarming van de aarde. Klopt. Maar waarom zitten wij dan hier bij deze vijver? Ja, we zitten bij deze vijver omdat veel mensen die weten wel iets van methaan en die denken gelijk aan koeien. Koeien zijn inderdaad een belangrijke bron van methaan, maar wat weinig mensen denk ik weten is dat ongeveer de helft van alle mondiale methaanuitstoot wordt toegeschreven aan uitstoot uit vijvertjes, moerassen, kustgebieden, watersystemen eigenlijk. En dat zijn inderdaad de bellen die je soms ziet opkomen. Mensen denken dat het vissen zijn, maar dat is eigenlijk dus gewoon methaan. Ja, dat klopt. Ja. Hoe ontstaat methaan dan in zo'n vijverbodem? Ja, methaan wordt gevormd als laatste stap van de afbraak van organisch materiaal. En organisch materiaal kun je bijvoorbeeld denken aan dode plantenresten. En dat wordt gedaan door micro-organismen. En die hebben absoluut zuurstofloze omstandigheden nodig om methaan te maken. Dus als er veel organisch materiaal is en de bodem is helemaal zuurstofloos, er zit geen zuurstof meer in, dan wordt vaak methaan gevormd. En dan, hoe gaat dat dan? Dan zijn er dus micro-organismen, zei je, dus dan moet ik denken aan bacteriën bijvoorbeeld. Ja, het zijn archeeën. Dat zijn een ander type micro-organismen dan bacteriën. Ze lijken er wel heel erg op, werden ook wel oerbacteriën genoemd. En die archeeën die maken ofwel van waterstof en CO2 ofwel van acetaat, kunnen ze methaan maken. Wij eten suikers en we ademen zuurstof en vervolgens ademen CO2 weer uit. En je moet je voorstellen, deze micro-organismen die eten CO2 en waterstof of ze eten andere organische stoffen zoals acetaat en dan ademen ze methaan uit. Hoe komt het dat de methaanuitstoot zoveel verhoogd is de afgelopen jaren? Ja, we zien inderdaad dat in de afgelopen jaren de methaanuitstoot weer sterk toeneemt. Hij was al ongeveer 2 keer zo hoog als voor de industriële revolutie. Nu is hij weer een stuk hoger geworden. En er zijn eigenlijk verschillende oorzaken voor aan te wijzen. Bijvoorbeeld de industrie, maar ook biologische bronnen zoals dat methaan dat wordt gevormd door micro-organismen. En door te kijken naar de samenstelling van het methaan in de lucht is duidelijk geworden dat zeker de recente toename echt toe te schrijven is aan biologische bronnen. En dat dat inderdaad door micro-organismen wordt veroorzaakt. En dat zijn vooral die micro-organismen die leven in onderwaterbodems of in moerassen. Wat kunnen we doen tegen methaanuitstoot? En er zijn verschillende dingen die we kunnen doen. En het eerste wat we kunnen doen en wat we steeds beter kunnen, is goed in kaart brengen waar dat methaan vrijkomt. Er zijn bijvoorbeeld nieuwe satellieten die heel goed in kaart kunnen brengen wat belangrijke bronnen zijn van methaan. Bijvoorbeeld ook in de olie- en gasindustrie. Daar kunnen soms lekken zijn en die kunnen zo beter worden opgespoord zodat er iets aan kan worden gedaan. En als we kijken naar de bronnen uit moerassen en natte ecosystemen, dan kunnen we ook verschillende dingen doen. Een van de belangrijke dingen die we moeten doen is de opwarming van de aarde tegengaan. Want we weten dat als ecosystemen opwarmen, dat ze dan meer methaan uitstoten. Maar een ander ding wat we kunnen doen is de waterkwaliteit goed houden. Want ook uit ons onderzoek blijkt dat in aquatische ecosystemen waar meer voedingsstoffen aanwezig zijn, dat daar meer methaan wordt gemaakt. We moesten eigenlijk die voedingsstoffen zoals stikstof en fosfaat toch wat terugdringen omdat we de waterkwaliteit moeten verbeteren. Dus dan slaan we eigenlijk 2 vliegen in één klap.
En een andere maatregel die we zouden kunnen toepassen is het op tijd baggeren van wateren om het organisch materiaal weg te nemen en zo de voeding voor de methaanproducerende organismen weg te nemen. Ja, dus als er geen dode plantenresten zijn, dan zullen er ook minder methaanproducerende organismen in de bodem zitten. Ja, dat klopt. Ja. Het moet in balans blijven. Wat gebeurt er als we niks doen aan de methaanuitstoot? Ja, als we niets doen aan de methaanuitstoot, dan zullen we te maken gaan krijgen met zelfversterkende effecten, een soort zelfversterkende spiraal. Want door methaanuitstoot zal de aarde opwarmen. En door opwarming zullen wateren en ook moerassen en bijvoorbeeld ook de permafrost meer methaan gaan loslaten. En dat veroorzaakt weer meer opwarming en dat veroorzaakt dan weer methaanuitstoot. En zo heb je een zelfversterkende spiraal, waardoor je eigenlijk een grote toename kan zien van het broeikaseffect. Mijn eigen onderzoek, en dat doe ik samen met collega's, gaat over het methaanfilter in aquatische ecosystemen. Want we hebben niet alleen micro-organismen die methaan produceren, maar we hebben ook micro-organismen die methaan afbreken. En dat kunnen ze heel erg goed. Ze kunnen tot 90% van al het methaan wat wordt gemaakt in zo'n onderwaterbodem ook weer afbreken. En dat doen ze door methaan te eten en dat dan vervolgens te verbranden met zuurstof of met andere stoffen. En er dan CO2 van te maken. En CO2 is een veel minder sterk broeikasgas dan methaan. Dus dat is iets wat we graag zien. Maar dat methaanfilter, dat staat heel erg onder druk. En dat heeft weer te maken met zuurstofloosheid en met vervuiling. Toename van stikstof en fosfor in het water. En we zijn heel erg geïnteresseerd in hoe het methaanfilter reageert op dat soort verstoringen. En hoe veerkrachtig het is bij een verstoring, dus hoe goed het weer herstelt. En ook naar methoden om het methaanfilter te kunnen beschermen. Dus te zorgen dat het goed blijft werken en al dat methaan mooi blijft wegfilteren. Ja, dus wat kunnen wij doen om die micro-organismen die al dat methaan opeten, hoe kunnen we die zo goed mogelijk helpen eigenlijk? Ja, dat klopt. Ik kan heel erg genieten van slootjes, maar dat is niet waar mijn interesse voor methaan vandaan komt. Want ik ben eigenlijk niet zozeer geïnteresseerd in het methaan zelf, maar in de enorme diversiteit aan micro-organismen die het methaan kunnen afbreken. En al de verschillende trucs die ze hebben om allerlei omstandigheden dat methaan zo goed mogelijk weg te filteren. Dat fascineert me.